Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We zijn in een speciale zaak, de FFK Fan Store, hier in Zambiel. Het is nog maar minder dan een maand voor het WK begint. En ja, de Curaçao koorts is er nog steeds. Het zijn mooie shirts hier zo, dan kunt u zich inleven voor het WK. Kun je jezelf al een beetje voetballer voelen. Maar het zijn mooie shirts. Kom een keer kijken en shirts en andere zaken die er allemaal mee te maken hebben. Daarover later meer. Laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. En het belangrijkste nieuws is dat de politie de wegen heeft afgesloten na een brand in Roi Santo. Het gebeurde gistermiddag. Toen is er een brand uitgebroken bij een zaak aan de Caia Telecomunicação. Er is geen direct gevaar meer op dit moment, maar toen de brand net ontstond was er wel sprake van paniek. Omdat het een zaak is waar heel veel chemische spullen, vooral zaken die te maken hebben met het schoonmaken van de zwembaden, opgeslagen liggen. Nou, de brand heeft heel lang geduurd. Mensen moesten ook even een huis uit die in de buurt woonden. Wegen zijn afgezegd, maar zoals gezegd, op dit moment is de hele situatie onder controle. Er is nageblust en behalve zaken voor het zwembad waren er ook allemaal gasflessen voor het vullen van airco's opgeslagen. En dat zorgde natuurlijk voor een gevaarlijke situatie. Op dit moment wordt onderzocht hoe de brand heeft kunnen ontstaan. Vis en kaas in beslag genomen, dat gebeurde gisteren. Toen hebben functionarissen van de Economische Inspectie en de douane controles uitgevoerd op fruitboten. Daarbij werd vastgesteld dat 2 van deze boten illegaal vis en kaas verkochten. Het gaat om de boten Mano Gio en Isabelle Uno. De verantwoordelijke personen kregen een sanctie opgelegd en in totaal werd 50 kilo vis en 60 kilo kaas in beslag genomen. FFK bevestigt, advocaat is weer de bondscoach. Voetbalnieuws. Gisteren was er een persconferentie van de Curaçaose Voetbalbond. Daarbij werd aangegeven dat Dick Advocaat weer de bondscoach is. Nou, dat is een hele situatie aan vooraf gegaan. Hij heeft natuurlijk Curaçao gekwalificeerd. Hij was actief sinds 2024, maar begin dit jaar trad hij terug omdat zijn dochter ziek was. Toen kwam Fred Rutte naar voren en de voorzitter van de FFK, Gilbert Martina, liet gisteren weten dat hij vindt dat er vuile spelletjes in de Nederlandse pers zijn gespeeld met Fred Rutte. Er zijn allemaal dingen naar buiten gekomen die niet waar zijn. Er zijn dingen in de mond gelegd van een selectie die volgens hem niet waar zijn. Maar het eind van het liedje is dat Fred Rutte zei, nou, onder deze omstandigheden trek ik me beter terug. Advocaat bleek bereid. En afgelopen dinsdag, gisteren dus, is uiteindelijk het contract getekend of zijn de afspraken vastgelegd. En vrijdag moet de selectie bekend worden gemaakt. De selectie die naar het WK gaat. Sigmar Camelia beëdigd als hofpresident. Dat gebeurde gisteren. Meester Sigmar Camelia is beëdigd als de nieuwe president van het gemeenschappelijke hof van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Bonaire, Sint Eustatius en Saba. Hij legde de eed af tegenover de gouverneur van Curaçao, zijn excellentie meester Maurits de Kort. De beëdiging markeerde een bijzonder moment, aangezien de Kort als voormalig president van het hof zijn voormalige collega in deze functie beëdigde. En daarmee is Camelia de nieuwe president. Hij begon zijn opleiding tot rechter in 2012 en ronde die in 2014 succesvol af. Sinds die tijd is hij actief als rechter. Papawet klaar voor behandeling in de Staten. Dat staat vandaag in de Extra. De fractie van de MAN PIN in het parlement heeft officieel het wetsvoorstel voor vaderschapsverlof ingediend. Daarmee is het voorstel klaar voor behandeling in het parlement. Hiermee wil MAN PIN een wettelijk recht invoeren, zodat ook vaders betaald verlof kunnen krijgen na de geboorte van hun kind. Het initiatief vormt een belangrijke stap in het versterken van gezinnen, het bevorderen van gelijkheid tussen man en vrouwen en het welzijn van kinderen vanaf hun eerste levensdagen, aldus MAN PIN. Weinig onderhoud bij rotondes, heel ander nieuws, maar als je op Curaçao rijdt en je passeert de rotondes, dan zie je dat er niet veel onderhoud wordt gepleegd. Extra heeft een paar foto's op een rij gezet. Geen onderhoud en overlast van plastic. Er wordt de afgelopen tijd gesproken over een plasticverbod. Volgens de Sociaal-Economische Raad is een verbod alleen niet voldoende om Curaçao schoon te houden. Maar het zou wel helpen als mensen geen plastic meer laten slingeren. En ook als er meer controle komt op het weggooien van afval. En
als er gekeken wordt naar het mooier maken van onze openbare staken in de weg, namelijk de rotondes. Als je de foto's ziet, dan ziet het er niet fraai uit. Auto-ongeluk in Rio Canario, dat gebeurde gisteravond op de Schottegatweg ter hoogte van het politiewachtgebouw van Rio Canario. Bestuurder van een pick-up verloor daar de controle over het stuur, reed de stoep op, botste tegen een verkeerslichtpaal en sloeg vervolgens over de kop. De bestuurder raakte licht gewond en op de foto ziet u dat de auto op de zij ligt. Ambulancepersoneel onderzocht het slachtoffer ter plaatse en adviseerde hem voor verdere medische behandeling naar zijn huisarts te gaan. Wij nemen even een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met nieuws over de minister-president van Nederland, Rob Jetten. U heeft het wellicht al gehoord. Hij werd geprikt gisteren toen hij in de zee ging zwemmen, waarschijnlijk door een kwal en moest daarvoor ter controle naar het ziekenhuis. Hij heeft daarmee een bewogen bezoek aan Bonaire achter de rug. Hij belandde in het ziekenhuis waar hij goed werd behandeld en daarna was er een aangepaste bezoek voor Bonaire. Hij liep namelijk deze allergische reactie op voor het officiële programma en dat kon niet volledig doorgaan. Hij verliet om 11:30 het ziekenhuis. Daarna ging hij naar Fundación Cas Bonaireano. Er werd ook een bezoek gebracht aan Celibon Lagoon met de veelbesproken afvalverwerking al daar. En hij sprak met verschillende journalisten toen hij naar Divi Flamingo Resort ging. Daarbij ging hij in gesprek met stichting Pro Lagoon. Na het persmoment reist hij verder naar Aruba. Daar is hij nu. Morgen is hij op Curaçao. En met de minister-president gaat het qua gezondheid weer helemaal goed. Hij zegt heel goed te zijn behandeld in het ziekenhuis. Over het ziekenhuis gesproken, het CMC vierde gisteren de Dag van de Verpleging. Het was een bijzondere viering in het kader van de Internationale Dag van de Verpleegkundigen en Paramedici. Tijdens deze ochtend werden waardering, emotie en trots gedeeld door alle mensen die werkzaam zijn in het ziekenhuis. Het werk is niet makkelijk, maar het is vooral belangrijk dat de mensen stilstaan bij het belangrijke werk dat ze hebben. Het evenement was georganiseerd door de verpleegkundigen en de paramedici zelf. En daarmee was het een goede, geslaagde bijeenkomst, al dus het CMC. Dan naar de persconferentie van de FFK. Gisteren werd die gehouden. Daarbij werd uitgelegd dat Dick Advocaat terugkeerde. En Gilbert Martina, de voorzitter van de FFK, de persconferentie was in het papiermens, maar hij legde ook in het Nederlands even uit hoe de situatie precies gegaan is. Dat hij het betreurt en dat nu Dick weer aan de leiding staat en dat de rust daarmee is teruggekeerd. Dus je hebt altijd wrijving bij de wisseling van de wacht. Dick heeft een stijl van coachen, Fred Rutte heeft een hele andere stijl van coachen, dus het is logisch dat er wrijving ontstaat, Maarten, maar dat is niet de reden waarom hij ermee is gestopt, zoals ik heb aangegeven. Want vorige week is er een heel goed gesprek geweest tussen spelers en hem, waar zeg maar alles wat door de media naar buiten is gebracht, door de spelers, daar hebben ze gewoon afstand van genomen. Dus dat is absoluut niet de reden waarom hij ermee is gestopt. Oké, laatste vraag. Maarten, sorry. Laatste vraag en hou het zo kort mogelijk. Doe mijn best. Ja. Laatste vraag dan. Zojuist heb je niks verteld over de druk die vanuit de spelersgroep en ook vanuit de hoofdsponsor Corendon is uitgeoefend om Dick Advocaat terug te krijgen. Kun je daar iets over vertellen? Nou, het enige wat ik daarover kan vertellen, en dat heb ik ook in de introductie gedaan, vanuit het bestuur van de FFK hebben we ten alle tijde aangegeven dat benoeming en ontslag van een boscoach een verantwoordelijkheid is van het bestuur.
Dus er is wellicht van buiten is de druk gezet, maar de besluitvorming die we hebben genomen, die is niet afhankelijk van die druk van buiten. Maar je kon niet anders, toch? Sorry? Je kon niet anders. Nee, absoluut niet. Er is na vertrek van Dick is er een bondscoach benoemd. Die is een contract aangegaan tot en met eind van het WK. En zolang die bondscoach in functie is, dan kunnen we geen andere keuze maken. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want het parlement van Venezuela heeft gisteren een hervorming goedgekeurd van de wet die de werking van het Hoge Rechtshof regelt. Daarmee wordt het aantal rechters van het Hof uitgebreid als onderdeel van de hervormingen die worden doorgevoerd door interim-president Delcy Rodriguez, mede na de val van Nicolás Maduro. Mensenrechtenorganisaties en de oppositie verwijten het Hoge Rechtshof dat het regerende chavisme dient met gunstige uitspraken en bestempelen het rechtssysteem als corrupt. Het is nu een verandering van het rechtssysteem in Venezuela en het aantal rechters in de 6 kamers van het Hoge Rechtshof stijgt van 20 naar 32. De interim-president Delcy Rodriguez moet de hervorming nog officieel bekrachtigen, maar het is volgens haar een goede stap om daarmee te laten zien dat de rechtspraak in Venezuela verbetert. Wij zijn daarmee aan het einde gekomen van Extra Journaal. Zoals ik zei, we zijn bij de FFK Fanshop, Fanstore moet ik zeggen. En u ziet hier een poster waarbij duidelijk staat, koop je dit mooie tenue, dit mooi trainingspak, dan doe je mee aan een rifa, aan een loting om naar Amerika te gaan en de wedstrijd in Kansas City bij te wonen van Curaçao tegen Ecuador. Dus als je het hier koopt, wil je het nieuwe uit- of thuisshirt van Curaçao, dan kun je die online bestellen, een pre-order bij de website van FFK en daarmee kun je helemaal klaar zijn voor Mondial. Het is van Curaçao, het is van ons, we moeten er trots op zijn. Dit was Extra Journaal, we zijn er morgen weer. Het allerbest, nee, morgen is het Hemelvaartsdag, we zijn er vrijdag weer. Tot dan, dag.